Zullen we eerst een praatje doen en dan koffie drinken? Oh, daar is hij beter in. Nou ja, u begint met het. Ja. Wat bent u allemaal van elkaar? Familie. Familie? Dat is mijn man en dat is onze dochter. Hallo dochter. Hallo man. Hallo. En even kijken, wie zag ik nou net met het paard rennen? Was jij dat? Heb je ook. Je kan ook gewoon in de plaat liggen. Oh, Ja, dat doe ik ook. Ja, ik versta het wel, maar ik kan niet praten. Je is nog in het interieur. U bent nog met de cursus bezig. Ja, dat schiet niet op. Hey, Al 30 jaar. dus ik was net met het paard aan het rennen en geen woorden kijken. Ja. Want waar keek je dan hoor? Ja, die heeft voor de eerste keer ijzers gekregen. De smeer is net geweest. Hij heeft voor de eerste keer ijzers gekregen, dus moet je even kijken wie erop leeft. Maar is dat nog zo'n, even kijken, hebben we het nou over de rechter of over de linker? Over de kleinste zeg maar. Over de kleinste? rechter. Ja. En We hebben allebei hoofdijzers, maar de kleine die is nu voor de eerste keer eigenlijk. En Dus, met kleine bedoelen we dan ook, dat is nog een jongen. Een jongen, is 4 jaar. Ja. 4 jaar. Ja, dat is 4 jaar. En nee, de grote die deze kant goed kijkt, die is er 13. En Is dat ook familie van elkaar? nee, dat is geen familie van elkaar. De grote is een Ruun en de kleinere zeg maar is een Merrie. En wat is een Ruun nog alweer? De Ruun is een hengst die geholpen is? En een hengst die ze gecastreerd hebben. Ja. Waarom doen ze dat? Dan is ze wat handelbaarder. Dan zien ze handelbaarder ook makkelijker voor in de sport met name. Ja. Want dan komen ze toch heel veel bij andere paarden en zoiets en een hengst is daar weer wat onstuimiger, om maar zo te zeggen. Ja. En in de sport, hebben we het nou over dressuur of over springen? Wij doen eventing. Leg nog heel even uit voor de mensen toe. Eventing is eigenlijk een samengestelde wedstrijd dat bestaat uit dressuur, een dressuurproef, een springproef en een cross-country. Ja. Dus door het landschap en er staan hindernissen en dan moesten dan binnen een bepaalde tijd, een ideaal tijd afleggen, zonder fouten te maken. En die 3 onderdelen weer bij elkaar geteld en dat is de competitie die ze aangeeft. Die het minste strafpunten heeft, die wint die competitie. Eigenlijk is dat een beetje de triathlon onder de paardensport. Ja, zo kun je het eigenlijk wel een beetje zeggen. Er bestaat ook een tripalon. En de wat? Een tripalon. Een tripalon? Een tripalon, dat is ook met de paard. Dan bestaat ongeveer uit hetzelfde. Een dressuurproef, een springproef. Maar dan is het wegparcours een heel stuk langer. En dan mogen ze in een groepje doen. En dat is met name voor jong paard en voor jonge ruiters die het nog niet zo vertrouwd zien om dat te leren. Okay. Normaal met de eventing, vroeger hoort het military, dan moesten ze alleen dat traject afleggen binnen de ideaal tijd zonder fouten te maken. Dus over hindernissen springen, over boomstammen, over op en afsprongen, over sloten, van allerhande objecten die ze normaal niet eigenlijk 1, 2, 3 tegenkomt in de reguliere springsport. Ja, mag ik zeggen dat ik de cross-country het leukste vind? Wie ook. Ja, Wie ook. Wie ook. Want heel divers. Heel divers Ja. en ik snap niet waarom we dat niet drukker op televisie zien. Dat snappen Want we ook het is niet. namelijk, ik heb dat wel eens gezien en dan hadden ze, maar misschien is het juist door al, het is vrij kostbaar om op al die plekken dan weer een camera neer te zetten. Maar ik vond het altijd leuk, want dan zoek ze heen een plek en dan door een plek en dan mooie prachtige natuur en dan kwam de ruiter eraan en sprong die over een beek of weet ik wat of zo. Ook voor publiek die wat minder paardminnend zien, is dat hartstikke leuk om te doen. De loopt een traject door de bus. De huur is wel bij iedere plek een beetje gewaarschuwd van als ze de kant moest maken, dan huurt ze een fluitje. Maar de kind, die anderhalf wies 4 kilometer, wat dan aan niveau dat traject, kan ze fijn rondlopen en dan kan ze de combinaties over de hindernissen zien springen. En dat is hartstikke leuk om te doen. Wat kan dat goed lijken? Ja. Dit is een geboren verteller. Maar die knikt net heel hard van ja, cross-country. Ja, dat is het leukste. Dat is het leukste, ja. Ja. Competitie, die krijg je voor heel Nederland of nog meer. En de kent ze iedereen, want dus, ja,
heel gezellig altijd. In Limburg zijn er nog 4, want die wedstrijden organiseren kost veel meer energie en veel meer geld en heel Is er veel in het mensen. Zuiden niet ook ergens In Hulsberg is trainen Ja. en dat is de moeiste van Heb ik een Nederland. keer gezien, zo mooi tegen de gloeiende hellingen op een parcours. Ja, Daar zie zie ik je er bijna langs de ganse rijden. cross, omdat zo'n plateau is, kun je bijna de ganse cross in. En dat komt ze nergens anders tegen. En hier in de Kroenenberg, bij de Peelberg hebben ze er nog ook een. In IJsselstein is er nog in oktober. Hopelijk gaat het weer door, als het goed is. Het is op de paardenkop in IJsselstein. Hele mooie wedstrijd. Ook weer voor de mensen die door de bus willen wandelen en ook tegelijkertijd naar de paard willen kijken. Is een ideale combinatie. Inderdaad, de kans En- van de natuur Ja. genieten en de kans nog... Ja, en van de sport. ja. Ja. Hoe lang zit zich al op het peert? 20 jaar, als het niet langer is. Dat is met de Viebegos. Hij dat iets met, Ja, met de paplepel ingegoten en zo te ja, maken? ja, het is echt met de paplepel ingegoten. Ja. Heb je dan eerst gewacht dat ze koos lopen fatsoenlijk? Of, Ja, dat was toch niet dringend noodzakelijk. Nee, onze zoon heeft ook gereden en die is een jaar ouder, wij 1,5 jaar. En die is met de 6 meugen beginnen. En had zo'n neef de kang al te springen van wanneer ben ik. En hebben ze hier op de manege hebben ze lesjes gekregen. ja. En het kijken wie zich dat ontwikkelde. En toen hebben ze einde pony gekocht en hebben ze samen met mij mee gedaan. Heb jij altijd peert gehad? Ja. Je hebt dat van toen zo ook meegekregen. Ja, eigenlijk. Van de ene kant wel. Mijn vader had een horecabedrijf, maar dat was vroeger een koetsierscafé. En daar moesten de koetsiers, die, net als nu de chauffeurscafés, waren toen het koetsierscafé. En daar moesten de paard verzorgen die daar aankwamen. En de koetsiers die gingen binnen de boterham en de koffie drinken. Wie Ruigenstraat? Waar was dat koetsierscafé? In Hooglierik. In Hooglierik en dat waren aan zeg maar de Napoleonsbaan, hè, zeg maar aan de Bolse straat waren het, de Napoleonsbaan. En ja, daar kwamen ze, de koetsiers vroeger voorbij, wie er nog geen auto's waren, of minder auto's waren. Dus transport van Venlo naar de haven, naar Remungen of naar Maasbach. En die gingen dik aangoed, ja. En over welke tijd praten we dan? Dat moet in de jaren 30 net voor in de crisisjaren zijn geweest. Daar is mijn vader met de paard in aanraking. En wat zien ook je eerste herinneringen aan de peert? Oh, Pap helpen? mijn eerste herinneringen is eigenlijk dat ik met mijn neef, die ging naar de rijles en dan meugde ik erop. Iedere week was er een feest en meugde ik in de pauze meugde ik er even op zitten, die klein dat ik was. En met de 8 jaar kreeg ik van mijn vader een Shetlander. En daar is het mij begonnen eigenlijk. En daar is het ook, ja, zo is het. Heeft hij het stadium Shetlander ook gehad of heeft ze dat Nee, dat overgeslagen? hebben we overgeslagen. Dat heeft ze overgeslagen? Ja, dat hebben we overgeslagen. Hey, is dat dan ook dat de stijs met de peert op en de geest ermee naar bed bewijzen van? Ja, 's morgens als ik opsta, dan staan we het even af, weer wat uit en einde voort of en dan naar boete, Anders verzorgen, ga je er niet, stallen hè? doen. En dan als ik terugkom van het werk, dan komen ze trainen. En dat is heel afwisselend van tot de bus in komen, wie ze hier. Om het heel afwisselend te maken en dan mogen ze weer naar binnen. Op welk niveau duistig wedstrijden? Met de groente heb ik 3 niveaus aan. 3 nu dressuur springen en de eventing dan. Help ik even, wat betekent dat? Is dat het Dat is, hoogste niveau? dat is Ja. op landelijk gebied de ene hoogste klasse. Oké. En met de jongen die heb ik pas net zaterdag gemaakt. Dus daar zien we mij stapje voor stapje om proberen om die ook zoiets te krijgen. Zadelmaak. Ja. Wat een leuk woord, zadelmaak. Ja. Maar dat, Leren Is met dat- de zaal op en handtam maken en het tuiken meelopen. Dat zien we mee begonnen. Een voetje optillen. Ja. Maar dat kunnen we allemaal. Dus, we gaan ermee samen de bus in. Dat is nu wat wij, ja, ja, zo druk als het kan doen. weet je ook? Nou, ik heb wel pogingen gedaan, maar het was geen succes. Dat echt niet. Dus ik ben daar niet mee opgegroeid. En ik vind het hartstikke leuk. Ik wil ze verzorgen, maar vraag me niet om rok erin. Nee.
Ieder zijn ding. Ja. Dat is er al een keer vanaf gestuurd, want dat duurt een erbij. paar keer ook al behoorlijk, Oké. ja. Dus nee, ik denk gewoon dat je daar van kleins af aan mee moet beginnen. Ja. Is dat dan ook zo wat ze Duk zeggen, dat een paard merkt dat als er iemand op zit die Ik denk niet het wel. relaxed is? Ik denk het wel. Ja. Ja. Dan vullen we dat meteen. Paarden zijn enorm gevoelige dieren. Hè? Ja. Die nemen gelijk waar wat van een herslag dat ze is. Dus Ja, dat vind vinden ik ze ook het allemaal wel heel Dat spannend, vind ik het ja. heel spannend. Ja, geweldig. Hey, maar heb je bepaalde ambities nog op sportief gebied of blijft het uiteindelijk vooral een passie voor dich? Ja, natuurlijk hebben ze wel druimen, maar of die haalbaar zien, dat weet ik ook niet. Dat is misschien voor de meer getalenteerde weggelag, zo de Olympische Spelen en wereldkampioenschappen en zo. Maar ik vind het leuk om zo al landelijk mee te kunnen doen. Ja. En dat is vooral ook, net wat ze zelf zei, hè, iedereen kent elkaar in dat wereldje. Gezellig. Hè, want dan ga je ze met die ganzen hebben en houden, ga je ze dan door zo'n evenement. Gaat je ook mee dan? Ik ga meestal wel mee, ja. Oké. Niet alle wedstrijden, want soms wordt dat te veel met het werk en thuis erbij. Maar echt, ja, en zeker als het dadelijk met de jongen gaat starten, ja, daar moet ik zeker bij zijn. Voor eens kijken hoe dat gaat. Ik kan me Ja. voorstellen dat het enorm kriebelt, dat misschien dan hopelijk in oktober de wedstrijden weer gewoon beginnen. Ja, Ja, ja. Ja. ja in september ook wel. hoop Ja. ik mee te kunnen doen. Ja. En dat wordt voor de jongen dan van de eerste keer. Dus dat is altijd wel... Extra spannend. Ja, dat is echt Ja. spannend. Nou, Lot, we hopen dat doorgaat. Heel veel succes en heel veel plezier. Ja, dankjewel. dank je. Dankjewel. Koffie? Ja, Ja, why not? kom maar.